wij zijn inmiddels weer op de hotelkamer, of op onze appartementkamer. En ja, wat voor een dag hebben we eigenlijk vandaag natuurlijk weer gehad. Ik ben eventjes de beelden weer aan het terugzetten op de computer. Help me eens eventjes mee, Marloes. We zijn natuurlijk vanmiddag op het Playa Ayuntamiento zijn we geweest om de Mascleta te zien. We waren al heel vroeg. Echt geweldig. We waren heel vroeg inderdaad. En we nog eerst opgesloten gezeten in de lift. Oh ja, we hadden een beetje pech vandaag. Want, of pech, een beetje vervelende 8 minuten. Want wij gingen vanuit ons appartement terug richting, of gingen wij naar het Playa dus. Playa Ayuntamiento. Het gemeentehuisplein om daar de Mascleta te gaan bekijken. En toen we de lift in gingen, toen viel in één keer de stroom uit. Dus dat was wel even een beetje een rotervaring. Want we hebben er een minuut of 8 hebben we erin gezeten. Ik heb op dat moment de receptie van het hotel heb ik gebeld. Ja. En toen was het nog wel redelijk snel opgelost. Maar je hebt toch wel eventjes, ik weet niet of ik voor iedereen spreek, maar ik had zelf wel eventjes zoiets van, Ja, je denkt, en nu? En de liftjes zijn hartstikke klein hier. Ja. Dus je staat er met 3 sta je erin. Nou, er kan nog een 4 erbij, maar dat houdt het ook wel echt wel op. Maar goed, uiteindelijk was er weer stroom en ging de lift gelukkig weer naar beneden. Dus toen zijn we doorgegaan richting het plein. En toen hadden wij een Mascleta van, volgens mij was het van Pyrotechnica Aitana, ik me niet vergis. Ja, die was weer gigantisch goed. Ja, morgen is Valenciana. Ja. Maar die was weer gigantisch goed en we stonden er echt hartstikke erg vooraan, want we waren vroeg weggegaan. We stonden weer te trillen op ons benen. Ja, dat was echt super hard. Echt gigantisch. En toen zijn we eventjes terug geweest naar de hotelkamer, want de lange nachten die eisen ook wel een beetje zijn tol. Dus toen hebben we hier op de hotelkamer of op de appartementkamer hebben we nog eventjes een beetje rustig aan gedaan. Marloes heeft zelf eventjes weer geslapen. 2 keer vandaag zelfs. 2 keer, ja. Ja, we zijn, nadat wij dus terug zijn gekomen in het appartement, hebben we dus een tijdje hier gezeten. En toen zijn we naar het Ofrenda zijn geweest. Dat wouden we ook nog eventjes zien. Dat is dus de plek hier heel dichtbij waar de Valero's hun bloemetjes afgeven. Dus de anjes, en daar bouwen ze dat beeld van. Dus ja, dat hoort er ook wel een beetje bij. Dus dat hebben we ook gezien. Na die tijd zijn we weer eventjes teruggegaan naar het appartement. En toen heb jij weer een klein uurtje geslapen, denk ik. Ja. Ik zelf niet. Hoewel ik hier op een gegeven moment achter de computer zat en ik viel ook wel een beetje in slaap. Ja, dat zei ik zat echt hier zo een beetje rechtop. Maar goed, uiteindelijk vanuit daar zijn we de wijk in gegaan. Was wel een stukje verder. Helemaal ten zuiden eigenlijk van Ruzafa. Dus ten zuiden van Valencia binnenstad. Daar hebben we een geweldige Mascleta weer gezien. Waren we wel wat aan de late kant. Maar dat mocht de pret niet drukken. Want we hebben hem gewoon gigantisch mooi kunnen zien. En toen die klaar was, toen werd er ons verteld van om 9:30. Want die eerste was om 9 uur. Om 9:30 is er nog eentje. Nou, toen kregen we op een gegeven moment al snel bericht van, hey, die is al weg. Of die is al afgestoken, dus daar zijn we niet meer naartoe gegaan. En toen hebben we even een tijdje staan kijken, maar daar moesten we heen lopen. Dat was ook al 35, 40 minuten lopen. Dus hebben we gekomen op de plek waar de Nederlanders, maar volgens mij zijn het tegenwoordig niet alleen Nederlanders. Er zijn ook Duitsers, zijn Fransen, van alles en nog wat. Maar de mensen in ieder geval die zelf aan het vuurwerk afsteken zijn, nou dat was, we hebben denk ik 1,5 uur gestaan. Er was één chaos. Was wel leuk om te zien. Soms een beetje over het randje. Er werden een aantal echt flinke joekels van vuurwerkstukken werden afgeschoten. Een aantal die kwamen zelfs over de rand. En dan spreek je echt over 60, 70 meter afstand. Maar goed, dat was wel even leuk om te zien. En toen zijn we vervolgens doorgelopen naar Palau. Dat is Palau Les Arts. Dat is weer de... Hoe noem je het ook weer?
het pand. De helm. Oh ja, de helmen hebben we het ook over. Palau Haas is dus het centrum aan het einde van de Groenstrook zo ongeveer. Artistisch centrum denk ik. En daar hebben wij dus uiteindelijk eventjes een tijdje gezeten. En daar hebben we dus niet Del Foc gezien. Dat was dus de afsluitende Castillo. Ja, en ja, hoe moet je dat uitleggen? Hij begon direct eigenlijk met volle kracht en volle lucht de hele tijd. En ja, dat was echt fantastisch om te zien. Bijna 19 minuten, iets van 18,5. Ja, dat was echt... waar zie je dat? Zeiden wij eigenlijk tegen elkaar. Want het was echt een geweldige vuurwerkshow. En vanuit daar, toen het afgelopen was, toen kwamen we in het gedrang eigenlijk terug richting Palau. Weer waar de mensen zelf afstaken. Daar zijn we naartoe gelopen. Een aantal keren behoorlijk met hele grote groepen mensen in het gedrang gekomen. Dus dan merk je dan wel een beetje dat het echt prop vol vanavond was qua drukte. Maar goed, dat heeft even een tijdje geduurd en ja, het is zaak dat hij dan gewoon rustig blijft. Alleen als je echt lijf aan lijf staat, is dat toch wel een beetje lastig, vind ik zelf. Nou, vanuit daar zijn we dus terechtgekomen weer terug op de plek waar de mensen allemaal zelf afstaken. En daar hebben we nog een uurtje gekeken. En toen zijn we uiteindelijk doorgelopen hier richting het appartement. En zijn we net binnengekomen. Het is overal op straat is nog één groot feestgedruis en drukte. Maar het is inmiddels bijna 2:15 en Kevin gaat morgen weer terug naar huis. Wij blijven zelf daar nog een dagje langer. Wij gaan morgenavond nog naar de Crema, dat is helemaal het einde. Dus dat de beelden allemaal verbrand gaan worden met bijbehorende vuurwerkshow. En daar ben ik ook wel weer heel erg benieuwd naar wat dat weer met zich mee gaat brengen. En het leuke is dat wij dan niet op het plein staan, maar weer op een balkon. Net zoals vorig jaar. Dus dan kunnen we vanuit het balkon, of vanuit het dakterras is het meer, kunnen we geweldig kijken naar wat het spektakel met zich meebrengt. Maar goed, dat is voor morgen. Zoals ik zei, Kevin die gaat morgen naar huis. En die gaan wij dus rond 11 uur ongeveer op de trein zetten. En dan gaat hij richting Friesveld. En vanuit daar vliegt hij weer terug richting Düsseldorf en dan wordt hij opgehaald. Met een heel klein beetje geluk kan hij morgenavond nog naar een voetbalwedstrijd. Maar goed, dat zien we dan wel weer of dat gelukt is. De nachten eisen ze tol wel een beetje. Dus we gaan straks ook lekker eventjes een tijdje heel goed slapen. Dat is wel eventjes belangrijk. Maar zoals ik zei, we hebben weer een geweldige dag gehad. Veel beleefd. Mooie vuurwerkshows gezien. Ongekend eigenlijk. Zeker die Nido Foc, die grote show was. Ja, fantastisch. En morgen wacht ons de laatste dag hier in Valencia. En dan gaan wij namelijk ook over 2 dagen gaan we weer naar huis. En dan moet ik ook zeggen dat het dan ook wel weer mooi geweest is. Want we hebben zoveel meegemaakt. Voor nu gaan we lekker zo naar bed. We drinken nog even het laatste glaasje. Het laatste cerveza drinken we eruit. En dan gaan we lekker slapen. Bedankt voor het kijken. En heel graag tot de volgende video.